super lief. Katrin hier krijgt en die wist dat zaken verkleid mocht naar squallen. Maar die hier nog zo'n riemke en ik kan dan Arkin, zeg maar. Maar is er nog wel iets staan? Shit, dan komt er precies op die maat. Hey. Dat niet? Ja, maar... En na je dag een nieuwe vlog. Goed, op de planning. Ik ga al wat huishoudelijke taakjes doen. Beppe Klaasje past even op Ildau. Dus al je was, al je dat soort zaken. En ik zal dit tafeltje aan even bij een vriendin van me brengen. Die is opereren. En dan kun je die thuis mooi op de bank heen schouwen. Dan kun je daar spul op zetten. En morgen mijn zaken verkleid naar squallen in een beroepsoutfit. Zaken hier een heel leuk idee. Ik zei van nou, hoe was dat verkleid? Als politieman of als brandweerman of wat lijkt het hier leuk? En toen zei hij, nee ma'am, nee, ik wil graag als vakke timmerman. Hoe schattig is dat? Nou, hier natuurlijk de aardbak van vakke timmerman kregen op siertje. Dus die krijgt erbij. En vakke timmerman had altijd een spiekerbroek aan. En een gehakte werkblouse. Dus die hak. Maar vakke timmerman had ik heel vaak scariontjes aan. Lidzaken die had er wel, maar die passen net meer. Dus ik zei, was maar nog even om nieuwe scariontjes. Dat zo hield ik nog. Nou, dit lijkt me wel een hele goede reden. Dus zoals het nou stiert op een nijmidje even om scariontjes van zaken. Nou, ik vond het toch wel heel schattig en cute. Dus vakken is zijn maat. En die had natuurlijk druk een timmeren west van het weekend. En hij zei, dit is het. Dus zaken timmerman. Hey, via het net te abonneren is vergees, is gratis. Dus even naar YouTube, naar de Chitsvlogpagina. En log even in bij die e-mailadres. En dan druk op abonneren. Hey, en kun je de chill app downloaden of op die tablet of stil voor me. Dankjewel. Ik bleef toch een beetje ziek. Kijk, ik bleef die hikken tegenaan. Ik al is boeken er net meer. Zaak zei juist, dit bordje kinderen wel aan. Nou, denk je niet. Nee, niemand het maar net hoor. Jelke en ik had toch besloten om wel weer voor een nieuwe hond te gaan. Dus ja, keep you posted. Nou, de jeugd ga ik ophellen. En nou zei je correct in hem van, hey, zaken mij morgen verkleid naar squallen. Het klopt dat er verkleid naar squallen mij, maar dat is net morgen. Hier van de mem zei 6 oktober. Nou, van hetzelfde hier zaken, dan morgen in zijn outfitje stien. Ben je hem ook wel eens verstrooid memkes? Krijgt zoals mij? Want ja, zo Ja, want daar kan ik toen ik dat echt. En toen zie ik dat. Dus echt. Oh. Maar, Toen is het wel kling en verkleidkling hoor. ja. Beter dat een keer te vaak verkleidkling on haast, dan dat iedereen verkleid is en doe net. Nee, Dat vind is- ik net. Vind ik net. Nee? Is het net? Oh. Nou ja, misschien dat we nog wel even op scariontjes gaan, want die gaat er eigenlijk nog even bij. Maar nou ja, het had dus geen haast. Die is hier die kregen, hè? Ja. Zullen we die eens even matchen? Dus even zien zaken. Want wat is dit eigenlijk? Een boordje of zo? Ja, mijn auto. Auto, maar een kar en een boordje erop. Nee, net een boord. Dat is ook geen boord. Wat is dat dan? Een soort jetski of zo? Jetski. Een jetski. Oh nee. Nou, maar zit maar even chillen door de vrouwje. Tadaa! Zit maar even chillen. Tja, dames, maar zullen we even maken, hè? Tja, Is mooi. Die is vet. leuk, hè? Ken die echt? Ja, die kan echt happen. Een beetje in je Kijk eens. bil. Super lief. Katrin hier krijgt en die wist dat zaken verkleid mocht naar squallen. Ekkel is dat een week later dan dat ik dacht. Maar die hier nog zo'n riemke en ik kan dan Arkin, zeg maar. Dus dan kan zaken zijn outfit nog een beetje compleet maken. Dus echt super lief. Dus ik kan dan echt erbij. En we gaan aan met jou even omklompjes verzaken. Oké, nou de guide wint wel los. Die hebben we nou weer gekregen in het kamp, die jaar en ik. En we weten hoe het zo ontsnappen. Dus we moeten even een heel stiekem muze ergens opstellen. En dan, want Beppe hier zien, hè? Ja. Ze gaan over de stapstje, dus over het blote voetenpad. Dus we gaan dus even ergens verdekt opstellen. En dan zullen we zien dat ze dat ook nog. Daar bezig.
Wat doe je? Boefies. Dit is net de bedoeling, hè? Dit ben de bleerte voetenpaardgeiten. Ja. Als ik ging rondrom. Oh. Wat een draakjes. Nou ja, nou weten we in ieder geval hoe ze erbij komen. Maar de vraag is, hoe kunnen we dit zo krijgen dat ze er net mee bij komen? Maar dan moet je elke keer een goed zijn best doen, ja? Ja. Of dan had de gas daarvan, dat is... Ja. Ja, dan ontdekken ze dat hoe een weekend al bij. Oh. Je bent Je bent echt slim. Want Ik ben echt slim. Ja, Ja, die horeguide snapt het niet helemaal, hè? Ik denk echt van, hoe kom je in daar? Die zit daar om daar. Ja. Hé, was er daar hek in? Ja, hé. Daar komt. Jij komt zieken. Kom weg. Oh, dit is echt zo schattig. Ben je een boefkes? Zo. Ja, ze komen. Hey. Ben je een boefkes, hé? Nou, zit je Je weer in wil het er hak hek in. Zie je snapt het liggen? Die net. snapt er niks van. Nou, we brengen ze weer in het hak. En dan maar dan bij elke kamer even zien hoe wat. Kom maar. Maar ze er binnen in de zak. Naast hem erin lezen gewoon. Doe maar in. Kom maar in. Doe maar. Goed zo. Oh, verkeerde kant op. Kom maar. Kom maar. Sik. Kom maar. Kom maar. Dan wel. Kom maar. Net wel. Nee, er weer nog echt een hekje moet. Kom maar. Tja. Bam. Goed zo. Nou, dat wordt het wat en dan is het er als werkt. Doei, tot maandag. Dat kan wel. Nou, ze zijn zaak had ze klompen voor die haar. Maar Sjen, hé, dus Jim Groot een boet, nee. Past er wel in? Ja. Muziekje te zeggen. Alle machtig wat klompen. Die gaan er zien staan. Nee. Nou, hij even. Krijgt hij maar, ja? Van maten. Ja. Ja. Ah, goeie. Hoi. We kwamen om per klompen voor zaken. Ja, oké. Mooi. Mooi, zeg. Hoi. Zo zijn we zien hoe mooi het hier is. Hè. Je haalt hij zijn klomp, maar komt hij bij. Hè. 32, 33 zei het, hè? Baantrieten. Ja, het is maar correct hoe het valt. Ja, leerkens, ja. Ja, dat is een goede jongen. Ja. En dan de leerken eromheen. Dan ga je wel zakken. Ja, ga je er zakjes om. Maar bij heeft hij maar. Ja, want we hebben die van die bedrijven. Ja. Die erbij. Ja, nee, eerst niet. Eerst die. Ja, maar is er nog wel uitstappen. Shit, dan komt er precies op die maat. Hè. En die? Ja, maar. Top. Dan zit ze precies op die maat. Hè. Dat is mooi. A few moments later. Het is toch prachtig. Heb je een paar klompjes van maar is ik nog in het museum. Mooi uitje met die jeugd. Nou? Nee, van meer deze wiel een beetje stik. Zullen ze de klomp hier tussen en dan klemmen ze hem met van die blokken en dan konden ze hem uithalen. En met dit mes, die hier lijkt, konden ze een beetje de roege vormen rooien. Zo. Wat kunstwerkjes, hè, ja? Waarom staan die bekers hier? Nee, dat prijzen wonnen mij. Kloppenprijzen. Ja. Klompenpremie. Verftechniek. Is het kleuren of marmeren van klompen? Ja. Ja. Dat is de gewoon. Ach, tje, nou, mooie hakjes. De zaken, een hakklompen. Er zit hakken onder, is dat? Van Victor en Ralf. Krijg wel. Zullen je eerst een beetje zien hoe het gaat?
denk ik. Ja, het Eremoers wie het vroeger. Armenhuis Noord-Burgum. Mensen uit Burgum die op de rand van armlastigheid zweefden, vestigden zich op de Burgumerheide. Heide ten noorden van Burgum. Of werden daarheen verwezen. De werkloosheid was in de jaren 1820, 1850 groot en er heerste grote armoede onder de bewoners van de plaggenhutten van Leem en Riet. Wat ze erenmeen vroeger. Die werden ze hier in dit gebouw. Dat is mooi. Ja toch? Nog steeds, jij wie wil een keer feestje doen. Is dat zo? Ja, dat is hier toch? Nou, dit komt me net bekend voor schoon. Wie was er iets? Oh, je sure zit al je bandjes ik voor het Eremoers. Die foto's. Is dat? Dit ben ik gewoon. Ja. A few moments later. Hey, bedankt. Hoi. Mislukte klomp? Oh nee. Die ben mislukt. Ja. Grappig, hè? Zit het lekker? Ja. Hey jongens, wij zo'n Sisse. Vond je hem dit nou een leuke vlog? Abonneer je en zet een blauwtonk omheen. En via het net de chill app te downloaden van die tablet als telefoon. Hey, wat een nieuwe chitsvlog. Hey, ho!